Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeck en ik zit hier in de studio met Jolande Meijer. En we gaan het vanavond hebben over een passie voor massages en stoelmassages, denk ik, hè? Ja, nee, dat klopt. Ja. Dat klopt. Jolande, welkom. Welkom hier in de studio. Ja, dankjewel. Maar vertel eens, wie is Jolande Meijer? Ja, dat is een hele leuke vraag. Jolande Meijer is een medebewoner van deze aarde. Dat is fijn. dat is een andere insteek. Het is mijn levenservaringen opdoen hier op aarde. Ja. En via massage probeer ik mensen bewust te laten worden. Wat wil het je zeggen? En door middel van massage, het voelen, het aanraken, krijg je een beetje indruk van waar zit een pijn en wat wil het me vertellen. Wauw. Dat is wel inderdaad een hele mooie manier van vertellen. Goh, ik ben hier ook op deze aarde, zeg maar. Je woont in Oostburg, hè? Ja, je woont lokaal, je hebt een huis, je woont in Oostburg. Ik ben zo aards als maar zijn kan. Want dat is de bedoeling. Het klonkt misschien een beetje zweverig, nee, maar het zit er echt zoiets van in Zeeland, zeker hier in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Met de voeten in de Zeeuwse klei, dus je wordt wel echt de grond ingetrokken. Ja. En daarmee kreeg je gewoon je leven hier. Ja. Ja. Jij komt niet oorspronkelijk van Zeeuws-Vlaanderen of van Zeeland? Nee. Ik kom oorspronkelijk uit Enschede, of Glanenbrug. Dat ligt bij Enschede. Oké. Ik ben daar opgegroeid. Ik heb op eigenlijk vrij jonge leeftijd, is mijn moeder al overleden. En daarmee kom je al in een stuk levenservaring. Je wordt je gaat dingen leren en ervaren. Op mijn 17e ben ik naar Rotterdam vertrokken. Ben ik de opleiding gaan doen tot kinderverpleegkundige in Sophia Kinderziekenhuis. Oké. Daar veel de kinderen mogen begeleiden, de ouders en broertjes, zusjes, opa's en oma's. Daarna dacht ik van, het werd me wel een beetje veel, want het waren heftige situaties, veel kinderziektes. Ja. Toen dacht ik wil het wat rustiger aandoen. Ik ga naar Apeldoorn in een perifeer ziekenhuis. Maar dat was het niet helemaal, want vond ik het eindelijk een beetje leuk. Het klinkt heel vervelend voor de kinderen en de ouders, maar dan werden ze overgeplaatst weer naar het academisch ziekenhuis. Ja. Ja. Dus dat was voor mij het niet. Dus ik ben naar Utrecht gegaan. Ik heb daar de opleiding gedaan tot kinderneurologie, neurochirurgie. Daar een tijd gewerkt. Vervolgens dacht ik van ik wil toch ook nog wat andere dingen ervaren. Dus ik ga naar Curaçao. Op de kinderafdeling gewerkt. Ja. En van het leven daar genoten, want de ontspanning vond ik daar in diepzeeduiken en eigenlijk toch het leven daar wat stuk rustiger was. Ja. Maar daarbij ook hoe men daar met het leven omging. Ja. Die kon soms kindertjes verplegen, maar ja, soms had je de apparatuur niet en dan ging zo'n kindje dood. En dat werd triest, dan eigenlijk wel geaccepteerd van oké, je deed wat je kon. En na 2,5 jaar ben ik weer teruggegaan naar Nederland. Ik ben toen naar het Wilhelmina Kinderziekenhuis gegaan, daar op de acute opvang gewerkt. En op een gegeven moment toen kreeg ik zelf kinderen en toen kon ik het werk niet meer aan. Het was te confronterend, maar ik had ook zoiets van, het leven wil wat vertellen. Ja. Ik kan het probleem van de kinderen of van de ouders niet oplossen. Je moet het eigenlijk zelf doen en gaan kijken van wat wil het mij vertellen. Ja. Dus toen ben ik de opleiding gaan volgen tot holistisch massagetherapeut. Een 4-jarige opleiding waarmee je geconfronteerd wordt met je eigen, ook een stuk persoonlijke ontwikkeling, eigen pijnen en wat wil een pijn of een klacht me vertellen. Ja. Daarnaast ben ik de stoelmassage gaan doen die op de werkvloer plaatsvindt. Dat mensen ook een makkelijke opstap is om te ervaren van hoe is het om aangeraakt te worden. Ja. Want de stoelmassage gaat bijvoorbeeld over de kleren heen, dus dat geeft een stuk bescherming. Dus dan is het van, als je regelmatig op de stoel komt, dan ga je voelen van ik heb er nu wel last van en de vorige keer niet. Of en dan kun je vragen, wat is er in die tussenliggende tijd gebeurd? Maar die introductie hebben we natuurlijk even om gelachen natuurlijk, maar wat je nu vertelt is inderdaad, je bent een bewoner van deze aarde. Want je bent in de gelukkige omstandigheid dat je al heel wat hebt kunnen zien en ook heel
in mijn beleving ook een hele mooie bijdrage heb kunnen leveren aan het leven van jonge kinderen. Natuurlijk ook al zit dat natuurlijk niet in een... Ja, niet altijd in een positief beeld natuurlijk. Maar ja, het hoort erbij. Het hoort erbij. Het is verschrikkelijk, maar het hoort er wel bij. Het hoort erbij. Als ik het mag zeggen, en dat is voor de kijker als je weer geconfronteerd wordt. Je hebt je kindje verloren, wat doet het met je? Maar wat is een boodschap wat een kind jou wil brengen? Ja. Er zit een boodschap bij. Of als je een kindje krijgt wat gehandicapt is, bijvoorbeeld een kindje syndroom van Down. Die kinderen die leven vanuit hun hart, hun blijdschap. Ja. En die geven jou een aanvulling. Het is echt van een ander inzicht. Kan je ook stellen, want ik ben niet heel goed op de hoogte met alle medische omstandigheden rondom bepaalde ziektes. Maar dat jij zegt een kindje met bijvoorbeeld Down syndroom leeft vanuit het hart, dat hij ook minder... hoe noem je dat? Beïnvloed wordt door dingen van buitenaf, de wereld van buitenaf, omdat hij iets meer in zijn eigen wereld zit. Waardoor je ook meer jezelf kunt zijn, denk ik. Ja, die leven vanuit hun gevoel. Je hebt nu bijvoorbeeld ook restaurants waar de kinderen met syndroom van Down werken. Ja, heel mooi. Zoiets van, ze maken fouten. Ik bedoel, dan bestel je koffie en dan wordt het aangetekend. En dan komen ze met een cappuccino aan. Maar dan is het de hartelijkheid en de vriendelijkheid. Dat gaan we veranderen. Het is heel anders. Dat klopt. En wat jij zegt, weet je, waar ieder mens werkt worden wel eens fouten gemaakt. Dat geldt in de restaurant natuurlijk ook zo. Ja. Maar we zijn natuurlijk begonnen over de massages en de stoelmassages. Wat is nou eigenlijk het verschil daartussen? Een gewone massage, voor zover je dat gewoon kunt noemen, en een stoelmassage? Kijk, als ik over een gewone massage praat, zoals de meeste mensen het kennen, is of een klassieke massage of een sportmassage. Het zijn de knedingen, even fricties. En dat gaat, je ligt op die tafel, het gaat op de huid, het is met olie wordt er gewerkt. Ja. Het ligt bloot. Je ligt bloot. Ja. Je hebt wel je ondergoed aan eventueel, maar je ligt bloot. Ik heb dan ook als masseur in een sauna gewerkt, dus dat is dat ene stuk. De stoelmassage gaat over de kleren heen. Je zit in een speciale stoel, die ik dan meeneem. Ja. Het gaat over de kleren heen, het vindt plaats op de werkvloer. En de kleding geeft je nog een stukje bescherming. Het voelt vaak wat veiliger. Is dat voor sommige mensen ook veiliger? Ja. Dat je kleding aan hebt en toch de kneding voelt? Ja, het is een aanraking en het geeft gewoon een extra bescherming. Ja. Zo van, oké, je mag me aanraken, maar mensen die gemasseerd worden, en dat geldt ook zowel voor een gewone massage of de stoelmassage, moet wennen aan een masseur. Maar er zit wel een wildvreemd iemand aan je lichaam. Ja. Dat is inderdaad iets wat sommige mensen niet even goed kunnen waarderen, zeg maar. Nee. Maar we zitten nu eigenlijk te praten over stoelmassages. Ik vind eigenlijk dat ik hem gewoon eens moet ervaren. Kan dat? Ja, dat kan. Dat is helemaal goed. Dat is hartstikke leuk. Dat is leuk. Ja. Dan gaan we nu even naar buiten, want dat is hier in de studio niet zo makkelijk. Nee, oké, gaan we doen. Ja. Welkom beste kijkers, we staan hier buiten de studio in Oostburg. Achter mij staat Jolande en ik mag zo meteen een stoelmassage ervaren. En ik ga jullie laten weten wat ik daarvan vind. Ja. Op deze manier worden nek en schouders behandeld. En ik denk dat het goed is als je straks aan degene die zit gaat vragen hoe hij of zij het heeft ervaren, de massage. Vaak is het, en dat heb ik nu vergeten te vragen, als je de eerste ene lichaamshelft doet, vraag je of ze het verschil hebben ervaren tussen links en rechts. Of ze verschil voelen. Maar dan ga ik zo naar de arm. Dit is een drukpunt, dus op één hoop van afvalstoffen. Door de pijn geef je aandacht. Inademing trek je extra zuurstof en voedingsstof naar je bloedbaan. Op het moment dat je het loslaat krijg je een extra bloedstroom en neem een afvalstoffen mee. En zo kun je die punten behandelen.
En ook in de handen zitten ook drukpunten, die hebben ook contact met andere organen in je lichaam. En op deze manier behandel je eigenlijk alle organen en weefsels. Dus het heeft ook een dieptewerking. Voor degene die zit, die kan voelen van hé, waar zit spanning? Of ontspanning, is het gevoelig, is het pijnlijk? En zo behandel je alle punten en die pas je aan. Je probeert alles te stimuleren, de afvalstoffen, dat die afgevoerd kunnen worden. En dan is er de bloedcirculatie verbeterd, dus extra zuurstof en voedingsstoffen weer in je weefsels. Heel je lichaam zit ook in je handen. In je hand is het buikgedeelte, je rug is het ruggedeelte. En zo kom je alles, ja, krijgt een massage. Tijdens massages ben ik meestal stil, zodat degene die zit kan ervaren wat er gebeurt in het lichaam. Door praten worden mensen vaak toch weer in hun hoofd gezet, terwijl het juist om een stuk ontspanning gaat. De stilte ervaren. En na een massage is men ook vaak weer wat helderder. Men is op een kleine vakantie geweest. Kun je aangeven wat je voelt? Meer ontspannen. Minder spanning. Oké. Wat ik vooral gevoeld heb, is dat met elke aanraking, aais, om dat dan zo maar te zeggen, over mijn lichaam of klop op mijn lichaam, dat ik toch elke keer mijn spanning, die je dan toch in je lichaam hebt, langzaamaan wegzakt. Met elke aanraking gaat dat steeds verder weg. Ik zit natuurlijk vrij veel achter een beeldscherm elke dag en op dit moment ook best wel wat kilometers in de auto. Dat draagt niet bij aan dat draagt bij aan een gespannen lichaam. Ja, dat is zo. Ja. En ik merk nu echt terdege aan deze stoelmassage dat het echt belangrijk is om er af en toe aandacht aan te besteden. Dat je daardoor toch die meer rust in je lichaam krijgt. Dus heel langzaamaan de buitenwereld op een afstand, die komt op een afstand te staan. Dat is een hele aparte ervaring dat je denkt, oké, laat maar los. Geweldig. Een fantastische ervaring, dankjewel. Fijn dat je mocht aanraken. Ja. Ja, Zo, nou, dat was best lekker hoor, Jolande. Dat is gezien het feit dat ik in de afgelopen weken nogal wat stress ervaren heb. Maar ik neem aan dat jij dat ook wel ervaren hebt aan mijn lichaam. En ik nog natuurlijk heel veel in de auto heb gezeten door omstandigheden. Was dat volgens mij best wel even nodig bij mij. Ja, oké. Je zegt er wel van, hey, ik voel de stress, maar jij voelt zelf de stress. Hè? Ja. Want ik raak jou aan. Maar het belangrijkste is, wat ervaar je zelf? Dus wat heb jij ervaren? Ja, ik heb natuurlijk net buiten ook al even gezegd natuurlijk. Maar wat je vooral ervaart is inderdaad dat je de rust in je voelt trekken. En op het moment dat je één kant gedaan hebt, dan merk je het verschil tussen de ene kant en de andere kant. Omdat dat je daar nog geen aanraking hebt gedaan, dat je daar nog geen massage hebt gedaan. En je merkt met elke beweging, merk je gewoon echt dat je rustiger wordt, dat de stress minder wordt. Ja.
Ja, oké. Maar kun jij ook aangeven van wat het verschil is tussen zeg maar links en rechts? Kun je dat nog terughalen? Ja, ja, zoals ik al zei, weet je merkt gewoon dat je veel minder gespannen bent. Ja. Soms, als ik het even in mag vullen, en mensen voelen in één keer van, oh, die ene arm die lijkt een stuk langer. Of ik voel het leger of ontspannender. Ja. Of ze zeggen juist van, oh, mijn rechterhand. Kant was juist meer ontspannen bij mij. De kant die al gedaan was meer ontspannen. En dat voelde ik, dat zei ik buiten ook. Ik voelde gewoon echt met elke beweging steeds meer rust in mijn lichaam komen. En zeker op een moment dat je een bepaalde periode wat stress ervaart. En dat heb ik ook ervaren, daar ben ik me ook van bewust. Alleen soms is dat inderdaad gewoon zo. Ja. En ik vind op deze manier met mijn kleren aan en massage ervaren, vind ik toch echt wel een andere manier van een massage ervaren dan op het moment dat je gewoon, inderdaad zoals je net zei, alleen met je ondergoed aan op een tafel ligt en dat er met olie gewerkt wordt. Dat is een andersoortige massage. Ook lekker, ook fijn. Maar ik vond dit eigenlijk ook wel een hele bijzondere manier van even een paar minuten, even 20 minuten ontspanning. Ja, want het is inderdaad wat je zegt, hè, de massage, stommassage duurt ongeveer een kwartier, 20 minuten. Het vindt vaak op de werkvloer plaats. Ja. Dus dan heb je binnen in die 20 minuten voel je heel wat anders dan als je op een tafel ligt. Dat kan een half uur zijn, een uur, 1,5 uur. Ja. Zelf ben ik geen voorstander van een half uur, want voordat je op de tafel ligt kun je er weer af. Dan heb je zoiets van, het gaat erom het voelen, het ervaren van wat ervaar ik nu eigenlijk? En met die stommassage die je op de werkvloer hebt en je gaat het regelmatig krijgen, bijvoorbeeld 1 keer in de 3 weken, dan heb je zoiets van, dit voelt goed. Ja. En het is beter dan. Dat is wat jij zegt, hè, op de werkvloer. En op de werkvloer doe je vaak toch wat repeterende bewegingen. Je zit heel veel achter een computer of je staat achter een bepaalde machine of wat voor soort werkomstandigheid je ook hebt natuurlijk. Kun je nou die stoel, eigenlijk die je net in en uitgeklapt hebt, kun je die eigenlijk ook gewoon zomaar op elke willekeurige werkplek neerzetten? Ja, nee hoor, dat kan. Wat het heel prettig is als je het op een werkvloer zet, dat je gewoon je eigen ruimte hebt. Je hebt minimaal 3 bij 3 nodig. Een eigen kamer is prettig. Ja. Waarom is dat prettig? Zodat je in je privacy blijft. Ja. Een medewerker die op een gegeven moment, ik heb een vragenlijst van over heb je klachten, zijn er symptomen. Ja, dat wil je gewoon, je wilt je privacy houden. Ja. Ja. En als je in een eigen ruimte zit, valt de stilte, je zit in de meditatie, je richt je op jezelf, op je eigen gevoel. Ja. En alle ruimte of alle kantoorgeluiden of wat dan ook. Of zijn meer naar de achtergrond. Ja, en ik denk dat het ook een voordeel is van op het moment dat jij die massagestoel naar de werkplek brengt, dat het gemakkelijker is voor de mensen om over jouw drempel heen te stappen, om het te gaan ervaren, om ook de voordelen ervan te ervaren. Buiten dat je, als je dat niet op de werkvloer hebt en je moet er zelf tijd voor maken, dan zit het dus in je eigen beslissingssfeer. Ga ik dit doen of niet? In de hectiek van je leven die je natuurlijk kunt hebben. Waardoor je er misschien wel niet aan toe komt om te zeggen, ik ga nu een afspraak maken om een massage te ervaren, omdat ik dat fijn vind, omdat ik dat daar relaxter en beter van in mijn vel gaan zitten. Ja, nee, dat klopt. Wat je ook vaak ziet, als je een pilot draait bij een werkgever, dan komen er 1 of 2 die komen op de stoel en die zeggen van, oh, dat is lekker. En dan zijn er vaak op zo'n eerste dag zijn er nog wat gaatjes, want mensen durven niet. Ja. En dan horen ze van de collega's, ja, maar dat is lekker. Oh, dit moet je eens gaan doen, of dit moet je eens gaan ervaren. Ja. En het gevolg is dat binnen een dag alles vol zit. En als je terugkomt, zit die ook weer vol. Dus dan heb je eigenlijk ter tekort misschien zo. Ja. Doen heel veel bedrijven dat nu eigenlijk? Ik ben natuurlijk, heb natuurlijk eigenlijk maar 1 baas, zeg maar. Maar er zijn er heel veel bedrijven die daar gebruik van maken. Want ik denk dat het best wel op een werkvloer een hele mooie manier is om een rustmomentje in je dag te creëren. Ja. Ik merk zelf, want ik heb natuurlijk in het midden van Nederland gewoond. Dan was ik echt, of ik werkte in Amsterdam of in Hilversum. Ik had elke dag wel stommassages. Sinds dat ik hier in Zeeland woon, is dat echt een heel stuk minder. Ik heb het bijna niet.
Oké. Maar ik moet ook zeggen, ik woon nu ongeveer een jaar of 7, denk ik, in Zeeland. De corona kwam. Ja. Dus die aanraking mocht niet. Ja. Het komt nu echt weer, is het weer... Langzaam op gang. Ja, langzaam. Maar als ik nu in het midden en het van Nederland kijk, het Randstad... Je kan daar eigenlijk elke dag gaan werken. Ja. En West-Brabant begint nu ook te komen. Maar Zeeland, als ik het mag zeggen, er mag echt wel even wat meer hier plaatsvinden. Wij mogen nog wel iets meer doen. Ja, ja. Jij zei net, toen corona kwam, mochten we geen aanrakingen meer doen. Hè? Daar hebben we natuurlijk bepaalde regels voor gehad. Merk jij nu ook in je stoelmassages dat mensen natuurlijk langer thuis gezeten hebben? Want ik bedoel, thuis zitten is aan de ene kant goed, aan de andere kant ook weer niet goed. En zeker als je thuis moet gaan werken en je gezin hebt en je ontspanning hebt. En dat is natuurlijk een hele rare situatie als je natuurlijk op één plek eigenlijk alles moet gaan doen. Ja, dat verschil is er. En je merkt nu dat mensen die op kantoor komen, ze komen ook terug, want het is stressgerelateerde klachten voorkomen. Ja. Heel de corona heeft invloed gehad op hun welzijn. Ja. En dat geldt voor heel veel mensen natuurlijk. Ja. En ze zijn blij dat ze weer op kantoor komen. Ze zijn blij dat ze de collega's weer zien. Ze gaan ook balansen van wat vind ik prettig en wat niet. Wat niet, ja. Mooi. Ja. Ik vroeg me dat zo af inderdaad. Ik bedoel, ik heb dat op mijn eigen manier ervaren. En iedereen zal dat op zijn eigen manier ervaren. Maar ik vroeg me dan wel af, wat voor effect zou dat op mensen die langdurig in loondienst zijn... gehad hebben, zeg maar. Ja, maar je merkt het zelf ook van... ik kwam net ook hier binnen en er was gewoon iemand die durfde me geen hand te geven. Dat kan. Ja, dat is nog steeds gebleven. Mensen zijn nog huiverig voor een aanraking. En dat is, we zijn toch allemaal wel mensen, we zijn toch allemaal gevoelsmensen. En willen toch graag even die schouderklop hebben. Even waardering, even, noem maar op. Ja, maar daar heb je volledig gelijk in. Ik bedoel, dat herkennen we allemaal wel. En iedereen moet doen wat hij wil doen. We zien hier dat mooie rode busje staan. Hè? Je hebt een heel lief, mooi busje meegenomen. Dat is eigenlijk een replica van jouw werkbus, volgens mij. Ja, dat klopt. We zijn van de AZ Wellness Healing. Die draai ik samen, hebben een praktijk met mijn partner Huub Scholz. Ja. En begeleiden mensen dus inderdaad door middel van massage, bewustwording. Begeleiden we mensen van, hoe zorg je dat je lekker in je vel komt te zitten. Ja. En soms zijn het oude klachten. En met AZ Wellness doen jullie meer dan alleen maar massages, volgens mij. Ja. Het is echt gaan we voelen. Hè? Ja. En dat is de massage. Huub die doet heel veel de energetische massages. Ik werk eigenlijk intuïtief, ook een stuk mediumschap. Ik geef ook healingen. Ja. Daarnaast is ook nog bij AZ Wellness Healing het schilderen, het gevoel op het doek zetten. Want daar gaat het om. Wat zegt jouw gevoel? Als jij zegt van ik heb het koud, dan kan ik wel zeggen dat klopt niet, want het is hier hartstikke warm. Maar als mijn gevoel dat het koud is, dan klopt het zo. Ja. Dus jouw gevoel, en dat is waar we naartoe willen, van jouw gevoel vertelt de waarheid. En durf jij te luisteren en te voelen wat je voelt. Mooi. Hele mooie overdenking die we aan de kijkers mee kunnen geven. Als ze jullie willen benaderen, als jullie liever niet voor de bus springen, dat is misschien niet zo handig, veiligheidstechnisch niet zo handig. Jullie hebben een website, neem ik aan? azwellnesshealing.nl. En jullie zijn allebei, zowel jij als Jolanda als Huub, op Facebook te vinden. Ja, vast wel. Ja, het zijn wel te vinden, maar ik moet daar nog even iets meer aandacht aan besteden. Dat is een beetje versloft en dus daar ga ik weer aandacht aan besteden. Maar dat is ook logisch. Ook natuurlijk, want we hebben natuurlijk een periode gehad, hebben we het net over gehad, we natuurlijk wat minder aanrakingen mochten hebben natuurlijk. Dus dan heeft het blijven vullen van dat prachtige, mooie blauwe social media kanaaltje niet heel veel zin natuurlijk. Nee. Dus je bleef in herhaling. Dus Jolanda, dankjewel voor de uitleg hierover. Ja. Ik denk dat ik eens met mijn manager ga praten. Of ik dit ook regelmatig kan ervaren. Want ik denk dat dat wel een hele mooie ervaring is. Ik heb het in ieder geval als een hele mooie ervaring ervaren. Ik dank jullie wel voor het kijken. En ik hoop jullie graag de volgende keer weer te zien.